de herfst. Nou, ik vind het een heel fijn seizoen om lekker het bos in te gaan. Elk seizoen heeft zijn of haar eigen charmes. Nou, zo ook de herfst. Want rondom deze periode van het jaar zijn er namelijk heel veel eetbare zaken te vinden in het bos. Wildplukken. Heb je wildplukken als hobby, dan kan je geluk eigenlijk niet op in de herfst. Want wat ik al aangaf, er zijn namelijk veel eetbare zaken te vinden rondom deze tijd van het jaar. Sommigen die hebben er echt een way of life van gemaakt. Die nemen een aantal eetbare zaken mee uit het bos, mee naar huis, om daar een aantal oude, vergeten gerechtjes mee te maken. Eigenlijk wat onze voorouders ook al deden. Nou, wildplukken maakt ook een groot deel uit van bushcraft. Om geheel zelfstandig in de natuur te verblijven. En zeker voor een langere periode. Survival. Nou, hier ligt vaak de nadruk op mijn kanaal. Nou, zo ook een klein beetje in deze video. Heb je kennis van wildplukken voor het gebied en het seizoen waarmee je te maken hebt, dan vergroot dit je zelfredzaamheid. Om in de natuur aan calorieën te komen is gewoon heel erg lastig. Nou, rondom deze periode van het jaar, in de herfst, zijn er in heel Noord-Europa diverse noten te vinden. En noten zijn een hele goede voedselbron voor je. Nou, zo heb je bijvoorbeeld onder andere de welbekende tamme kastanje. In deze video gaan we het hebben over een andere hele bekende noot, maar een niet voor de hand liggende als zijnde eetbaar. Nou, waarom niet? Daar kom ik later op terug in deze video. Maar in deze video gaan we het hebben over de eikel van de eikelboom. Nou, eikels zullen niet zo snel je eerste optie zijn als voedselbron. Om ze te kunnen eten is een tijdrovend proces. Want je hebt namelijk vuur nodig, veel water en een pan, bij voorkeur 2 pannen, om in te koken. Heb je de beschikking over al deze zaken, dan zou dit een hele goede optie voor je kunnen zijn. Want eikels bevatten namelijk zowel koolhydraten, vetten als proteïne. Dus eigenlijk alle voedingsstoffen die je nodig hebt om te overleven. Kortom, het is een hele goede survival food. Tannine. Eikels eetbaar maken is een heel proces. Dit komt omdat eikels een hele hoge dosering tannine bevat. Nou, tannine maakt de eikels bijna oneetbaar en heeft een hele bittere smaak. Een hoge dosering tannine is ook nog eens een keertje giftig voor je. De zaak is, als je ze eetbaar wil maken, dat je die tannine eruit gaat spoelen. Nou, eikels kun je vinden in de eikelboom en die is herkenbaar aan de gelopte bladeren. De schilferige bast met diepe groeven. Nou, selecteer alleen de bruin gekleurde eikels. Geen groen gekleurde. En zorg ervoor dat je eikels pakt die niet gehecht zijn aan het dopje. Nou, pak ook geen eikels met gaatjes erin, want deze zijn waarschijnlijk al door een kever gebruikt. Nou, doe de eikels in een pannetje water, zodat alle slechte boven komen drijven en de goede zinken. Zodat je hierin een selectie kunt maken tussen de goede en de slechte. Raap je bij meerdere eiken, hou de eikels dan apart van elkaar. Het kan zijn dat de ene langer bitter blijven dan de andere. Nou, wat je kan doen is de eikels kapot hameren met de achterkant van bijvoorbeeld je bijl of met een steen. Nou, wat ik nu ga doen is de eikels halveren met een scherp mes. Nou, de stukjes die ik heb gehalveerd, die ga ik daarna nog een keer halveren. Zo hou je een aantal stukjes over die je makkelijk kunt pellen. Gooi zwarte of verschimmelde of aangevreten stukjes weg.
Gooi de eikels in een pan met vers water. En indien je het bij je draagt kun je wat zout toevoegen en zet deze op het vuur. Breng ze ongeveer 20 minuten aan de kook. Tussentijds zet een tweede pannetje op het vuur en breng ook dit water aan de kook. Verwijder de losgekomen schilletjes, want deze zijn bitter. Dus die kun je beter uit het water halen. Na 20 minuten giet je dit water af. Dit kun je zien als de eerste ronde van het proces. Voeg het inmiddels kokende water van het tweede pannetje toe. En vul deze daarna weer om deze weer aan de kook te brengen. Door koud water toe te voegen hou je de bittere smaak. Vandaar dat je elke ronde kokend water toevoegt. Herhaal dit proces net zolang tot de bittere smaak weg is. Bon appétit! Nou, is het heel lekker? Weet niet, het is ook niet heel slecht. Maar ja, survival food op de top. Nou, de methode die ik jullie heb laten zien in deze video is één van de methodes. Dit is een manier om het te kunnen doen. Nou, dus kun je eikels bijvoorbeeld ook een aantal dagen in een netje in stromend water hangen. Wat overigens beter is voor het behoud van alle voedingsstoffen. Nou, als ik meer survival gerelateerd denk, dus jezelf binnen een aanzienbare tijd voorzien van voeding, zodat je genoeg energie hebt om de taken die je op dat moment moet doen te kunnen uitvoeren. Nou, dan is deze methode, mits je voorzien bent van de juiste zaken, zo gek nog niet. Goed, ik heb alles weer achter te kiezen. In deze video een aantal zaken uit de natuur gegeten, met een lekker stukje vlees van huis daaraan toegevoegd om het af te maken. Nou, in deze video heb ik jullie laten zien hoe je eikels eetbaar kan maken. En het is nogal een proces wat ik ook aangaf aan het begin van de video. Nou, ik denk een hele goede survival food, hetzij in een bushcraft scenario of hetzij in een survival scenario. Of gewoon omdat je het een keertje wil proberen op deze manier. Ja, ik hoop dat het in ieder geval leerzaam was en bruikbaar. En dan zeg ik bedankt voor het kijken en graag tot de volgende keer. Cheers!